zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Zien we op weg naar onze ondergang, dystopia, volwassenen topen, hel is er wonderland. Welk is het punt van onze hele maatschappij? De jeugd kampt met stress, depressie en apathie, want de wereld is corrupt. Gevuld met hebzucht, ze voelen er gedoemd. Daarom zie er vele wegvluchten in games, apps, drugs en sociale media. Want liever in de blinde rug zitten dan in het verleden vast aan opportuniteiten die niet eens zijn gekomen. Ontgoocheling en tegenslagen zijn er al om. En voel de confrontatie zijn er maar binnen, die zijn bestand. Dus we vluchten, zodat we niet op de 6e plek belanden. Welk is nut? Je best te doen op scholen en het werk in je leven. Al niet in nog betekenen zet en alles toch maar naar de vondjes gaat. Want we geloven collectief dat de lichtjes op onze wereld uitdoven. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. We zijn geketen dan sociaal contract en het is de alomtegenwoordigheid die het acceptabel maakt. We zien niet meer voor wat dat is. Een slavenmarkt, we kunnen het niet ontsnappen, dus we rotten en we takelen af. We gaan gebukt onder de charme van het status quo, ze voeden dus met angst. En velen vinden dat smakelijk ook, want het is het enige dat ze al jaren consumeren, dus het troost. Daarom dat we het blijven accepteren. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? We zijn op weg naar onze ondergang, want er is zoveel gif dat de mens al niet meer zonder kan. Het is geïnstitutionaliseerd en via algoritmes wordt dat allemaal meer gepersonaliseerd. We wrijven elke dag krampachtig op de wonderland, maar we zijn de oplossing mee met een ongenezen wondekant. Wie kunt er tegen de corruptie die in het ronde hangt? Hoeveel jongeren leven met een gevoel van angst? Maar ze hebben perspectief die positief blikt. Hoop het wat beter is, veranderen het wat fictiefs. Want politiekers zijn niet bezig met creëren van een betere wereld. Ze zijn te veel egoïstisch. Sociaal contract is al gemaakt zonder je medeweten, zonder dat ze rekening moeten met onze medewezens. Zoveel levens die dagelijks verspild worden, omdat we in de schaduw van het duvelseus leven. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen. Waar zijn we nu beland en waar gaan we naartoe? Want de meesten zijn verlamd door het akelig gevoel dat alleen en nog de angst en de haat er komt te doen. Op maar meestal het belang van de paar is dat we voelen.